Ja, en je mag ook trots zijn op jezelf. Omdat ik al mijn zooi eruit heb gegooid over de radio? Straks gaat hij nog naast zijn schoenen lopen. Ik vind dat het mag. Niet iedereen zou dat durven. Ja, echt. Respect. Ik denk niet dat ik het had gekund. Kappen nou, ja. Hey, kijk eens wie we daar hebben. Oh, ik heb zo'n moeilijke jeugd gehad en het komt allemaal door mijn foute vrienden en ik heb er nu zo ontzettend spijt van. Moeten we je nou ineens zielig vinden met je huilie? Die gast probeert me gewoon constant uit te lokken. Maar goed, ik ben kalm gebleven. Vraag me niet hoe. Hoe? Ben ik een keer serieus? Ga jij zo lopen doen? Je bent serieus? Ja. Je wilt echt met me praten? Nou, weet je wat, laat maar als het zo moet. Nee, blijf vooral. Het is gewoon even wennen. Ja, wat dacht je van mij? Ik wil gewoon niet meer zo zijn. Dat gesloten boek die alles voor zichzelf houdt. Dan ben je al een stukje op de goede weg. Maar dan ga ik je alsnog vragen. Hoe? Hoe is het je gelukt om kalm te blijven? Oh ja, die losse handjes beginnen te kriebelen. Ja, ik zie het wel. Ik had het waarschijnlijk ook gewoon zelf gekund, maar... Iedereen hier die zou je zo graag willen mappen, hè? Noah, die kwam voor me op. Je hebt gewoon echt zo'n zielig mannetje, weet je? Je hebt het gewoon jaloers op het respect wat Olivier nu krijgt. Respect voor zo'n kansloos crimineeltje. Wie is hier nou kansloos? Olivier geeft tenminste toe dat hij fout zat. Hè? Jij komt elke keer met die zielige grapjes van je, verzin een keer wat nieuws. Of nog beter, hou een keer je mond. Thanks, Noah. Was niet nodig, maar thanks. No problem.